29 november 2020 en we kunnen stemmen op Joop Spiekstra. Ik zei de gek. Het nummer Leven in coronatijd, dus net zo draait het op Friesland. Maar vanmiddag doen we een folderactie in het hele dorp Grauw, al die vrijwilligers. En de allereerste folder gooi ik bij mezelf in de brievenbus. Jongens, veel succes vanmiddag en graag tot straks. Gaan we jongens.